Het incident van Manje Midje zit Geert Hoving nog hield het heeg. We begonnen met narien in de klasse, rint krekboeten het Squalplein uit op slaan en trouwen. Daarbij pakt de jongen het famke en haar vriendinnetje bij de strot en daar bloot het net bij. Hij rent naar een vriendje van hem toe en komt weer waarom met een getrokken mes. Rent op haar oog en zei en nu kan ik je doodmaken. De jongens worden van 3 dagen geschorst. En de directie brengt ouders dagelijks op een hichte van het, zoals ze het zelf zeggen, vervelende en ingriepende incident. Hoving wil onjefte dwaan, maar om beide jongens minderjarig binnen, had dat geen doel. Hier ik bij dat hek steen kennen. Maar dan hier het hek vol met bloemlijnen en tekeningen erom. En hier we jongen stille tocht aan of mooi jongen. Dan denk ik bij mezelf van hoe snel is Nederland? Hoe snel is het hier met elkaar? Hoe krijgt het van elkaar? Hoe krijgt het van elkaar dat iemand die een oor bedreigt met een mes en die is tolve hier en hoe 2 maanden in de tredje en dan in de rond te pakken en nou moet ze zeggen ja nee daar kunnen we niks mee. Morgen had Hoving op een nij een peteer met de squaldirectie. Wat ik eigenlijk wil, dat is dat de squallen mij de veiligheid van mijn baan garandeert. Ik wil dezezelfde klas, mij deze beide jongens erin, die beginnen over een x-periode, dat wordt het net zo lang, maar beginnen ze mij hun al 3 dagen naar Ameland. En dan moet ik mijn dochter mij sturen. Dan vraag ik elke keer die dit programma zit, zou je dochter mij sturen? Dat denkt hij nou zo nee. Zou je dat doen? Nou, ik doe het net. Moet ik mijn dochter dan van squallen halen? Maar ik ga dan ontnemen de laatste squalledij van het basisonderwijs? Ja, dat mag dan wel, want dan heb ik haar toch van squallen. Waar is dan het slachtoffer, mijn dochter? Voor de 2e keer, want die zit dan zo'n 8 weken thuis. Ik kan haar nergens litten. Dus ik ben verplicht om haar op die squallen te letten.